Ronde van Overijssel, wat het voor koers is. Ja, de Ronde van Overijssel is echt een typisch Nederlandse koers. Ik denk een heel goed georganiseerd evenement. Dat zie je wel gelijk als je hier aankomt. Ja. Hij bestaat ook al heel erg lang. Rob heeft hem een keer gewonnen. Ik denk dat voor het koersverloop van vandaag, het eerste deel, gaat voor ons een redelijke rustige koers zijn. Er staat ook niet zo heel veel wind. Nee. Maar dan vanaf de Tankerberg wordt het heel interessant. En ja, wij willen ook gewoon een attractieve finale rijden. Ja. Ja, ik hoorde gisteren het begrip offensief. Oh, kan je mijn fiets ook even kalibreren? Offensief rijden. Ja, die heb ik ook veel gehoord hier. Offensief rijden. Nee, ja, we gaan er denk ik gewoon een hele leuke koers van maken. En een beetje à la Ster van Zwolle, hoop ik. Ja, dat belooft heel goed. Ja. Dat, terwijl hier... Ja, Thomas Schoenen. Thomas Schoenen. Die moet er weer blij. Zo, Robert. Are you kidding me? Ja, had je al boost, hè? Dat is alleen voor Overijssel. Heb je die gewoon gelijk nieuw aan? Wat? Had je die al? Nee, ik had ze al. Zo, even. Maar deze week nieuw geïnstalleerd, hè? Dus ik heb een rekening. Ja, natuurlijk. De 70ste keer in bij te gaan wonen. Dames en heren, Tour de Tietema Unibet. Ja, je kent ze natuurlijk allemaal. De shirtjes, de fietsen, de filmpjes, de social media. Matthijs de Vries in Antalya, Pedersen in de Sterle, Sammy. Ja, en wat te denken van de man die de Amstel Gold Race en de Tietema bocht kleurde. Hij is er hierbij, hoor. Zep Kiffenjas. Ja, we gaan ze aan u voorstellen, hoor. En daarna inderdaad een applaus voor Zep Kiffen. Thomas Kopecky, Sebastiaan Nielsen, regionaal de etappe 55ste in de Gold Race, Jelle Johanning, Martijn Bunning, Axel Wens en Joren Bloem. Dit zijn de mannen van het Tour de Tietema Unibet Cycling Team. Hey, wat is het plan? Ja, het is het plan. Ik bedoel, uiteindelijk wel een spoedige aanval natuurlijk. En, we gaan zien wat er mogelijk is. Ik denk dat we een finale harde koers van moeten maken. En dan, we willen niet uit laten draaien op een sprint. Dus, dat is allemaal hartstikke mooi. En dan vraag ik de zorg, vraag, heb je er zin aan? Ja, natuurlijk. Ja, als je hier geen zin aan hebt, dan kun je weer thuis blijven. Dus. Ik ben ook niet thuis gebleven. Heel veel plezier inderdaad. De mannen van het Tour de Tietema Unibet Cycling Team. Ik ga er al vanuit dat al die fans die we net horen, dat we daar natuurlijk de handtekening in hebben. Stella, hoeveel zin heb je hier vandaag? Nee, zeker. Ik bedoel, super veel zin in vandaag. Thuiswedstrijd, dus ja, daar kijk je altijd naar uit natuurlijk. Ja. Maar het is ook wel een lastige wedstrijd. Want ik bedoel, het begin is best wel makkelijk. Ja. En de finale is wel pittig, dus hopelijk kunnen we daar iets doen. Ja. En dan, dan gaan we zien wat er gebeurt. Ik hoorde dat toen jij begon met fietsen, dat jouw droom was om de Ronde van Overijssel. Ja, dat klopt. Ik zei altijd tegen mijn maat, ik zei, als ik Ronde van Overijssel win, dan hang ik mijn fiets aan de wilgen. Dus ja, misschien dat vandaag is voor mij, denk ik. Nou, ik nee, je weet niet. Succes. Het zou mooi zijn. Ja, fantastisch Overijssel en wat een rijke geschiedenis al de zevende. Hij staat hier ook met nummer 1 van Helvoort op voor de derde. Mooi dat met de 70ste editie ook geschiedenis kan worden geschreven in de Blaan, Jan Doris. Ze komen allemaal van buiten Europa, Jos. Een spektakel, welkom bij Ronde van Overijssel. Oh, spektakel vanaf het begin te zijn. Daarvoor de renners zijn vertrokken. We hopen jullie langs de kant. Ik
met Marsman erbij en Razenberg. En dan kijken we meteen de bocht door. Peloton, timer aangezet. Ja, timer aangezet. Hier. Twaalf seconden worden er nog steeds gemeld voor de mannen aan de leiding. En waar we net in de auto, misschien op Twitter, aan het volgen waren of Max Nijhuis en Giel Schulte het uiteindelijk niet zouden kunnen gaan halen met die man. 7,1 kilometer gaan maken. Laatste ronde, dit is de final. Last lap inderdaad voor de man van Rotto Kernoot. We gaan kijken naar Joshua Huppels. Hij is op kop voor Jelle Johanning, Bert-Jan Linderman. We zitten in die laatste ronde. We say we go full commitment on 50k to open the race, and I think Thomas did fully commitment also in the end. I think he and I'm not sure if we shared the work on that moment with everyone, and then maybe we still could have won the race. That doesn't really matter, but I think if we say that we do something with full commitment on the moment, then I think it also needs to be there, or it needs to be discussed. And if we say, like in another race, we stay at the back with all together, that's for me fine as well. Because I think Sebastian can do pretty good sprints on his own. but do we want to go all commitment there? Or do we really commit to attacking? Or because if we do both a bit, then I think that's the worst option. So maybe that's also something to think about also for tonight and for tomorrow, because it's quite a similar race. Okay, let's go into the cars, take the pasta, and then think about it for tomorrow, and then we can discuss it a bit. And Martijn, thanks for today.